een stukje naar voren ta en weer een beetje achteruit. Het kwam correct bij het binnenheljen van het scootje Nooit Gedacht in Droegeham. De boot werd restaureren als onderdeel van de lasopleiding van het project Beurtskip. Het wie wol passen en mitten, want de boot moest de plak onder dit keer dak. Er zat een opbouw op en je ziet het nu, hij zit bijna tegen het dak, dus de opbouw moest er eerst af en de betimmering moest eruit. Het was een bed and breakfast, dus slaapkamertje en keukentje en alles, dat hebben we er al uitgehaald. Ja. Het scootje werd in jongetje ingebouwd in Koorts te Tillen. Daarna leidt de schoft in Parijs. Na een soort omswalkings is het scootje 122 jaar later weer weerom op zijn bettengroen. De boot wordt onderhand naam door meestal mijn afstongen naar de arbeidsmerk. De bedoeling is om hem zeilend weer te maken. En normaal zat er ook nog een dieselmotortje in, maar dat kan, in de toekomst kan dat niet meer. Dus waarschijnlijk komt er een elektromotor in. Ja, dus hij wordt wel weer zeilend. Er komt een mast op en zwaarden eraan. En ja, origineel. Het wie nog even spannend of het scootje passen zou. Maar met het voortheljen van de lampen en een soepele geerwerking goed correct. De man stond te popelen om de boot op te knappen. Maar voordat het werk loskin is er nog wel hield nodig. We zijn bezig met subsidieaanvragen en nou ja, we moeten zelf natuurlijk beramingen maken van wat gaat het allemaal kosten en ja, welke sponsors kunnen we aanschrijven en ja, liefhebbers natuurlijk ook. En ja, daar zijn we mee bezig.